Winnaar van de RTV NOF Alliade aanmoedigingsprijs G-Sport 2017. Vereniging voor aangepast sporten Tjerkstradeal. We zijn een sportvereniging die sporten faciliteert van mensen met een handicap. En we hebben 5 sporten, dat is zwemmen, handboogschieten, zeilen, kanoën, ijsliegen. En dat doen we dan in de ijshockeyhal van de Nijl Stedenhal in Ljouwert. Daar kunnen de leden die zitten daar op de priksliden. Dat is een snelle sport. Dan zie je ook de meesten die vliegen over het ijs. Het is een hele inspannende sport. Je moet er behoorlijk kracht zetten om lekker bezig te zijn. Het is wel een lichamelijke sport. Dat er meestal lekker een workout de jaren kunnen om het zo te zeggen. Dus dat is dan echt, dat doen we snel te anders. Nu om te zien. Verder hebben we de vrijwilligers die te helpen met de werk doen. En die hebben veel ervaring met het aanpassen van zaken en wat meer. Dus daar ben ik wel bedreven in. We hebben 2 sporten. Dat zijn sporten die doen we het hele jaar door. Dat is het zwemmen en het handboogschieten. Het zwemmen doen we in de Wettersteens in Burgum. En daar hebben we dat wetter is daar speciaal voor onze vereniging met het op basis hebben we dat basisjongens met het zwemmen, het zwembad wordt opgestookt tot 20 graden, het grote bad. En het Lietsenbad wat erbij zit is 24 graden. Maar die temperatuur is natuurlijk ideaal voor mensen die het spierprobleem hebben, die de last van gewrichten hebben, die reumatisch binnen. We gaan een trap die vrij geleidelijk het wetter in gaat. We hebben er een tillift. Voor mensen die in een rolstoel in het wetter, maar daar kunnen ze maar een tillift in binnen. De oorlogsport die we het hele jaar door doen, dat is dan het handboogschieten. Dat doen we in een sportcentrum aan de Splitting in Drachten. Handboogschieten is een precisiesport, een concentratiesport. Waar zij wel regelmatig erop aankomen van hey, hoe sterk ben ik. Die hebben meerdere soorten van bogenhak zijn. Hè, dat de meesten met minder sterke jerms, met jermprobleem, met spierprobleem, echt boogschieten kunnen. Dat ze minder spierspanning hebben. Dus dat gaat heel mooi voor mensen met een handicap. 2 sporten doen we in de simmer, dat is het zeilen en het kanoën. We hebben Bergenmarkt een loods, dat is ons clubhuis, ons verdiepe daasje, hebben we dat maar neemt. Het zeilen, dat doen we op het Burgermarkt, we hebben daar 5, 6 boten voor. En daar zeilen we mee, hangt er vanaf volle mensen dat er dan binnen die jongens op tongetje jongens doen we dat van zo'n tot 10 uur of jou het zien hangt een beetje van waar we kano begint in maaien. En dan gaat ze een beetje terug tot heel september. Meestal met een handicap die het heel moeilijk het boord inkomen kunnen, want in zo'n boordstap is vaak wel even een handig ietsje. Hebben we ook nog een tillift, die heb je in een haven daar vlakbij. En dan hebben we een tillift en dan kunnen we met de rolstoel kunnen ze zijn boord tild worden. In die verdievendaasje hebben we ook de theorieles van het zeilen. Die hadden de lessen in knopen lezen enzovoort meer. Nou, we zullen ook nog wat ledenbroeken kennen. Dus je denken van wie wil graag ik meedoen, dan kun je op je website kun je ziekje en dan kun je informatie vinden vvast.nl. Of je kunt een e-mail sturen naar je voorzitter@vvast.nl. Verrassend dichtbij. RTV